De Rad van Fortuin zat echt vernuftig in elkaar. Dus elke keer als er een taart zou omvallen, lees je een nieuw stuk tekst. Even stoppen. Oké. Dat was echt precisiewerk, dus je moest heel omzichtig nog die laatste blokjes bijplaatsen. En als dat verkeerd loopt, een heel stuk taart weg. Dus ik heb niet veel plaats om mijn vinger dus. Oké. Veur de koel maar af, we willen er meer nodig. Bij ons was de laatste avond echt een hel. Ik bedoel, zelfs met die uitbreiding stond het stampvol. Je kon er eigenlijk amper bewegen zonder iets om te tikken. Godverdomme, nee. Ik krijg hier krijg je een depressie van. Het bluft deuren dat wij altijd datzelfde opnieuw. Dat is kloterij, jong. Dat bedoel, als dat valt, hier, voilà. Kutzooi. Wij kunnen niet naar huis voordat dat staat. Als wij dat morgen vroeg nog moeten doen, dat gaat niet. Annemieke, ga naar huis. Ga slapen. En kom morgen vroeg terug. Kom maar, hè. Hup, niet vrij liggen. Da-da-da-da-da.